Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Pleister op een snuit. Cornelia had een lekkere taart bakt. Ze helle de taart uit de oven. Wat rookt die taart heerlijk. Oh, hij is nog wel wat heet. Ik moet nog maar even wachten met de slagremmen. Dat kindert nou nog net op. Ze zet de taart op het oorjocht. In ien draven Tomke en Romke door de iepentuin door. Tomke had bloed op zijn neus. Auw! Oh, Tomke, wat is er met die? Ik heb bloed, Cornelia. Ik ben stroffelen door een tegel en toen voel ik op mijn neus. Oh. Eigen schuld, dikke bultje, Cornelia. Tomke die woe het trouwens bij en plaf, de looier. Oh, kom maar gauw, Tomke. Waar is mijn verbonden ik alweer? Oh ja, in de keukenkast. Cornelia maakt het eerst Zo, Au. de neus van Tomke's kin. zo. Au. Is mijn neus nou stikken, Cornelia? Nou, die noos zit er nou wel ooien, Tomke. Het valt wat daar. Het is een lidsplakje. Maar er komt nog wel bloed uit. Ik zal er een pleister op plakken. Cornelia pakt een pleister uit de verbodendozen en plakt die op een neus van Tomke. Zo. Tomke shut in de spiegel. Zijn neus shut er nou heel oors uit. Het lijkt wel een feest, noos, Tomke. Romke. Doe maar Tomke net zijn pleegje. Dat is net aardig van die. Sorry. Het wie maar een grapje. Huh? Wat roek ik daar? En wat zag ik daar? Taart? Ja, taart. Maar hij is nog net klaar. Kist u die taart voor roeken, Tomke? Maar zijn pleister? Huh? Liet mij eens zien. Oeh, Cornelia had de godsjes dichtplakt. Nou kist net meer roeken. Dat weer? Binnen mijn godsjes dichtplakt? Wat? Oh, Cornelia! Nee, Tomke. Grapke! Het wie maar een grapje, Tomke. Daar komt Jan en Joe ook aan. Ze wil met Tomke en Romke botje. Waarom hast je een pleister op een neus, Tomke? Ik ben op mijn neus vallen. Nee, ik heb bloed. Maar dat weer de schuld van die tegel, ja? Tot het ik zeer? Nou, net meer, maar ja, eerst wel een beetje. Ik vind die pleister wel stoer, Tomke. Was toch ik zo'n pleister op een snuit, Romke? Ik net. Ik wil net vergekken in een krikkers, Tomke. Stomme Romke. Jan en Joe en Tomke rennen naar Boetenta. Ze wil in de tuin botje. Tomke vindt mijn grapje zo zien nou is net leuk. Ik vind nog een mooi grapje. Romke rommelt wat in de verklaaikisten van Tomke. Hij ziekert en ziekert. Ja, daar heb ik het al. Nou gauw naar Tomke en Jan en Joe. Romke draaft naar Boetenta. Tomke! Tomke! Ik heb het voor jou. Een verrassing. Wat dan? Sjoch, ik heb een nieuwe noos voor jou. Een reetnien. Vies hem net mooi? Krapke. Nee, dat is net leuk. Stomme Romke. Kom, Jan en Joe. We gaan naar Cornelia. Misschien krijgen we wel een stuk taart. Oh, ja. Cornelia rent naar het oorjocht. Even vielen. De taart is net warm meer. Ik spuit je de slagremmen erop. Zodat er ik wat jebaaien en sucalaatjes op.
Zo, de taart is klaar. Nou nog gauw even boppen de bern op maatje en dan zal ik de bern aanseroppen. Cornelia, is de taart al klaar? Cornelia is net in de keuken. Tomke shot naar de taart. Oh, wacht. Inien krijgt er een idee. Hij flustert Janna Joe wat in het eer. Ze laken het ondogens. Wat shot die taart er toch lekker uit, hè, Romke? Ja, Oh, en dan moest die slagrem eens roeken. Ja. Oh, lekker, jong. Ja, Romke, de mast maar eens roken. oh ja? Romke wipt op het onrjocht. Hij roekt en snuift en dan truwt Tomke hem mij de snuit Sa. in de taart. Zijn hele kop zit vol met slagremmen. Ik shit niet meer. Wat toch je hem nou? Nog keer en Cornelia er wel om leidje. Zo'n hoentje Ja, met een witte snuit. Romke, eigen schuld. Toen hast ik de hele dag grapjes over Tomke sinoos maken. Ik vind dit wel een heel leuk rapje, ja? Lekker! Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.